Bakkeveen, een ongewoon stukje Friesland waar bosk, heide en een duin de boppeton vieren. Maar wat kan je er eigenlijk nog meer verwachten? In Bakkeveen fietst uitzichttoren Belvedere. Nou, deze tour zucht door de Bakkeveense duinen uit. Belvedere is openen in 2004 en is 23 meter hoog. De Bakkeveense duinen zijn onderdeel van een groot natuurgebied, bestaande uit bosk, duin en zonverstromingen. Het is een populair gebied voor een mooie kuier. Het dorp had het eerst neemt in 1231 in verband met de Fries-Drinse oorlog. In de 80-jarige oorlog had de Spanjaarse het dorp verwoesten. Het Joodtijdse Bakkeveen is ontstaan in de veenontginning in 1660. Langhout, de slotplaats in Bakkeveen, is een historisch en natuurrijk gebied dat sinds 1997 beheerd wordt door natuurmonumenten. Bezoekers kunnen hier fietsen, kuieren of een bezoek brengen aan een restaurant, de slotplaats in een karakteristieke borkerij. Het Langhout bij IJsseluten is een wichtig leefgebied voor bijzondere beesten, als vleermuizen, beermatters en heikikkers. Dat weer bij voor Bakkeveen. Waar moeten wij de volgende keer deelkomen? Laat het even achter in de reacties.